waaruit een draai had gemaakt. Verder stond de migratiewet in discussie, waar de coalitie compleet over is verdeeld. Politiek verslaggever Joost Vullings en PvdA-Kamerlid Lilian Ploemen hier aan tafel. Hartelijk welkom. Ja, Joost, we beginnen heel even met vandaag. Hugo de Jonge, de vicepremier, die deed de persconferentie van de minister-president, want Rutte zat bij Macron. Ja. Waar ging het over? Het ging over de terugdraaien van het besluit. Dus dat de mariniers, die gaan dus niet meer naar Vlissingen. Ze gaan niet. Die gaan ergens anders naartoe. En dat was, ja, Hugo de Jonge had een beetje pech, had hij. Want ze hadden dat is gepresenteerd als een besluit. Maar ze noemden het een voorgenomen besluit. Want? Nou ja, dat wilden wij dus ook weten. En toen begon Frits Wester met vragen. Toen waren we 3 kwartier verder en toen wisten we het eigenlijk nog niet. Maar toen was de vicepremier er wel een beetje klaar mee. Okay. Gaan kijken even. Ja, laat maar even kijken. We hebben er beeld van. Vandaag hebben wij het voorgenomen besluit genomen om de marinierskazerne niet te verhuizen naar Vlissingen. Nog even over die term, een voorgenomen besluit. Ja. Hoe leg je dat nou precies uit? Dat wij hebben gevonden dat je een besluit wat je neemt om niet naar Zeeland te gaan, dat je dat gepaard moet laten gaan met een besluit over wat dan wel voor Zeeland. Als ik het goed begrepen heb, zijn er 2 voorgenomen besluiten, ook eentje voor compensatie. Ja. Dat wil dus niet zeggen dat er compensatie komt. Ik heb dat volgens mij buitengewoon duidelijk toegelicht, dat we 2 voorgenomen besluiten hebben genomen. Ik heb ook toegelicht waarom we dat doen. Maar in Zeeland is het toch logisch dat ze daar nu denken, waarom heet dat een voorgenomen besluit en waarom niet een besluit? Nee, in Zeeland begrijpen ze volgens mij prima waar dit over gaat. Ja, toch? Helder. Zal ik hier niks meer voor te doen, toch? Voor een Lucky TV, denk je? Nee, ja. Volgens mij zit het zo in elkaar, want kijk, die compensatie is nog niet geregeld. En dan nemen ze later in 1 keer het echte besluit, want dan is die compensatie er ook. Maar ja, daardoor... Maar waarom zegt hij dat niet ook? Ja, dat weet ik niet. En dan suggereer je ook mee dat als die compensatie niet lukt, dat dan misschien die kazerne wel gaat. Maar toen we die vraag stelden, van gaat het dan alsnog naar Vlissingen, was dat ook niet het geval. Nee, want er was al een voorgenomen besluit. Ja. Ja, dus dit is echt zo politiek op z'n smalst. Maar ja. We hebben ons wel vermaakt. Is het erg voor die Zeeuwen? Ja, ik kan me voorstellen, als je zeker voor Vlissingen, voor zo'n stad... Ja. Die zijn ontzettend boos. En terecht. Die zijn natuurlijk gewoon 8 jaar lang aan het lijntje gehouden. Ik vind zelf dat oorspronkelijke besluit in 2012... was gewoon echt een heel slecht besluit. Klein enquêtetje onder de mensen. Wat vinden jullie er zelf van? Het terrein bleek niet te voldoen. En ik vind gewoon niet dat je een heel belangrijk onderdeel van onze krijgsmacht eventjes ergens kan droppen vanwege de werkgelegenheid. Dat is goed bedoeld, maar dat kan je die mensen niet aandoen. Het vorige kabinet heeft eigenlijk een beetje naar het plafond gestaard. Geen besluit genomen. Ja, dit kabinet... Geen besluit is weer iets anders dan een voorgenomen besluit. Het vorige kabinet heeft helemaal niks gedaan. Die hebben gewoon niets gedaan. Ja, en nu zit er een bewindspersoon en die moet op de blaren zitten. Ja. Ja. Die zat er ook weer in dat vorige kabinet. Weet u het nog? Ja, nou, ik vind het... Ik begrijp heel goed, hoor, dat mariniers zeggen... Goh, we waren er niet in gekend en dan moeten we naar Zeeland. Er zijn ook Zeeuwen die hebben hun huis moeten verkopen. Die zijn onteigend. Dus die zijn... Ik kom een beetje uit een boerenfamilie. Dus wij zijn heel gehecht aan ons land en ons grond. En het moet voor die mensen heel erg bitter zijn. A, dat het moest. En B, dat het nu ook nog voor niks is. Dat is echt wel... Laten we nog even bij dat kabinet blijven waar u ook in zat. Namelijk dat u was toen minister van Buitenlandse Handel en Ontwikkelingssamenwerking. En u was een van de architecten van CETA. Dat handelsverdrag met Canada, wat deze week in het nieuws was. U was een groot pleitbezorger. Sterker nog, dit moest een nieuwe norm worden. Maar deze week als Kamerlid was u tegen. Wat is er veranderd? Nou, het klopt dat ik een heel groot deel heb kunnen onderhandelen van wat Nederland belangrijk vond. En er waren toch veel mensen, er waren mensen die waren erg voor bedrijven. Maar ook veel mensen die maakten zich zorgen. Krijgen wij dan voedsel wat niet aan onze eisen voldoet? Daar zijn we echt een heel eind in gekomen. Dat was eigenlijk de Tweede Kamer had mij ook nog gevraagd. Zorg nou dat bedrijven niet de enige zijn die bezwaar kunnen maken als dat niet goed gaat met het verdrag. Maar ook vakbonden of iemand? Vakbonden, milieuorganisaties, mensenrechtenorganisaties moeten dezelfde positie hebben. En ik was daarvoor aan de slag gegaan. Nou ja, toen kwamen de verkiezingen en dan weten we allemaal hoe dat is afgelopen. Dus ik heb dat niet kunnen afmaken. Dat was in ieder geval voor de Partij van de Arbeid ontzettend belangrijk. Zeker als je wil dat het een norm wordt. Want ja, straks als we met China gaan onderhandelen of de Amerikanen... die denken mensenrechten, doei. Ik ga heel even naar jouw vullings, hoor. Had u de verandering van mevrouw Ploemen aanzien komen? Ja, ze hebben het een keer eerder aangekondigd. Overigens zegt Kaag van... ja, de minister heeft zelf de handtekening gezet. Dus hoe dan moest ik nog andere dingen onderhandelen? Maar ja, dat was gewoon nog niet klaar. Dat wordt er heel wel eens niet, dus wordt dat. Ja. Nee, ze hebben het wel aangekondigd. Maar ja, deze week kwam natuurlijk wel vol...
de focus, het spotlicht erop. Ja. Ja, het is natuurlijk wel wonderlijk. Het mag hoor, het is heel goed dat politieke partijen af en toe van standpunt veranderen. Maar ja, als je in een kabinet hebt gezeten en de minister was er zelf verantwoordelijk voor en heeft het uitonderhandeld, praktisch, en was er zelf enthousiast over, dan kan ik me voorstellen dat je zegt van, nou ja, nu ben ik weer minister namens de VVD, PvdA-kabinet, nu ben ik PvdA-kabinet, dus ben ik wat kritischer. Maar van voor naar tegen is toch wel een vrij wonderlijk spel. Nou ja, kijk, we hebben natuurlijk wel ook die afweging gemaakt, hè, want een groot deel van het verdrag, daar zijn we ook niet tegen. Dat is ook goed, er wordt goed gelet op, nou ja, onze voedselveiligheid. Maar dat deel, hè, dat je inderdaad vakbonden zelf de positie geeft als bedrijven, mevrouw Bloem, is voor ons hartstikke zwaar. Iedereen kan een beetje met u meevoelen, maar het voelt toch als een voetnoot die nog moest worden geplaatst. Nou, maar dat vind ik niet. Ja, nee. Maar dat, kijk, als je vakbonden een voetnoot gaat vinden, ja, ik bedoel het niet persoonlijk, maar dat is natuurlijk in die onderhandelingen die bedrijven liggen steeds. Dat enorme gewicht dat u er nu aan toekent, dat voorbehoud heeft u toen niet gemaakt. Zou het ook zo kunnen zijn dat u toen minister was namens een grote regeringspartij en dat u nu Kamerlid bent namens een hele kleine oppositiepartij, namelijk diezelfde Partij van de Arbeid? Nee, weet je, we hebben dat voorbehoud. Ja, de Kamer heeft mij gevraagd als minister om dat te onderhandelen. Nou ja, wat ik zei, toen kwamen de verkiezingen. Dat is echt wel een belangrijk punt. Want juist in die handelsverdragen waar iedereen zich zo zorgen over maakt, is dat we overlopen worden door multinationals. Dat onze vakbonden en onze arbeidsrechten... Die zorg is al overdreven. Maar, kijk, ja, maar mensen hebben die zorgen. Dus laten we even aannemen. Dan moet je in ieder geval uitleggen of die zorgen terecht zijn of niet. Maar mijn punt is, juist als mensen zoveel zorgen hebben, is het belangrijk dat je vakbonden een plek aan tafel geeft. Maar dan wil ik u toch even wat vragen. Ja. Want wat is maar het is geen klein punt. Nee, maar wat ook geen klein punt is volgens mij, is dat het vertrouwen in de politiek bij mensen wel afneemt op het moment dat iemand zo'n enorme draai maakt als hij zeg maar van de macht naar een andere kant gaat. Ik denk echt, nemen jullie dat mee in de overweging om ergens heel erg tegen te zijn? We hebben eigenlijk twee dingen hebben we echt serieus natuurlijk overwogen. Eén is, een deel van het verdrag vinden we goed. En nee, maar het gaat mij echt. Het gaat mij om het gesprek. Mensen in het land. Ja, ja. We krijgen steeds meer partijtjes erbij. Mensen hebben geen vertrouwen, weinig vertrouwen. Het neemt af het vertrouwen in de politiek. Ja. En dit is dan, Joost, wat denk jij? Is zo'n grote draai dat ik denk mensen gaan zitten denken, Zeggen. En het tweede punt waar we natuurlijk ons met elkaar over hebben gesproken is, kijk, aan de ene kant zijn er heel veel mensen die tegen dat verdrag zijn op de vakbonden. Hoe weeg je dat tegen mensen die dat misschien allemaal niet elke dag hebben gevolgd, wat ik heel goed begrijp, en die denken, hoe zit dat nou in elkaar en hoe kan dat nou? Hier zit dat ze wat erger. Over een jaar zijn de verkiezingen, betekent, als jullie dit gaan blokken, komt het niet doorheen dit kabinet, toch? Er is een meerderheid in de Tweede Kamer, de coalitie. Kamer. En de Eerste Kamer, daar gaan ze nu aan de slag. Ja. Komt het erin of niet? Dat is even mijn vraag. De Eerste Kamer... Zeg van niet. Dan kom je bij de volgende kabinetformatie uit. PvdA hangt rond de 20 zetels, FVD. D66 gaat misschien mee naar het volgende kabinet. Weet niet, CDA, het wordt een 5-partijen-kabinet. Minstens, als je nu zou tellen, toch? Daar zitten jullie dan bij. En dat ga je dan, als je dat doet, dan is dat waarschijnlijk met de kans VVD, CDA, D66, et cetera. Jullie gaan geen stap verder komen. Wat je nu gaat kijken is, het duurt alleen maar veel langer, omdat volgende keer bij het kabinet zit u daar. En dan zegt u, nou, ik zit eigenlijk met dezelfde partij aan tafel als ik vorig jaar Houd. Dus het is alleen maar Nee, ik ga het kort houden. U gaat de wedstrijd niet winnen. Ik ga het kort houden. Ik ga twee dingen zeggen. Kijk, ik ben er niet in de politiek om een bepaalde positie te hebben in een kabinet of in de oppositie. Ik ben er omdat ik vind dat ik op moet komen voor de rechten van mensen die niet gehoord worden. Ja. Als dus in zo'n verdrag. En ik had het echt graag tot het. Nee, het is meer dan nobel. Want als zelfs de Partij van de Arbeid niet meer opkomt voor de vakbondsrechten, wie dan wel? Als de Partij van de Arbeid niet opkomt voor de rechten van milieuorganisaties, wie dan wel? Je kunt dit maar één keer goed doen. Ik had het heel graag zelf af willen maken. Dat ging niet. Ja, okay. Dit kabinet heeft het niet gedaan. Helder. Maar ik hou eraan vast. Echt waar. U had nog een andere speerpunt, ook namelijk de pil. Iets heel anders. Ook een belangrijk punt. Daar staat u al wat langer. Hij heeft overigens op dat punt wel dezelfde lijn. Dus voor het kijken ook wat dat u daar was.
standvastig bent. Die is namelijk uit het basispakket gegaan in 2011. En u wilt dat u er weer terug in komt. Klopt. Waarom? Ja. Nou, ik vind dat hij er terug in moet. Ik vind dat alle anticonceptie in het basispakket moet. Hè. Dus ook sterilisatie, spiraaltje. Condoom. Jij zit hard te knikken. Je bent het eens, Kim. Ja, ik vind dat omdat er toch heel veel vrouwen zijn, zo'n 8-9%, die niet het anticonceptiemiddel hebben, het voorbehoedsmiddel wat ze willen, omdat ze het niet kunnen betalen. Spiraal kost €150. Ja, en de pil kost €50 per jaar, hè? Gemiddeld, ja. Maar je moet je dus voorstellen. Niet heel veel, toch? Nou, dat, kijk, voor mij is het niet heel veel. En voor jou ook niet. Maar voor heel veel vrouwen blijkt het wel veel te zijn. Als ze dus daarom, laten we zeggen, de pil nemen, terwijl eigenlijk een spiraaltje geschikter is, dan vind ik dat eigenlijk gewoon niet oké. Nee. Dus dat is één reden. En de tweede reden is, ja, weet je, de baten van het feit dat vrouwen geen 12 kinderen meer krijgen. Daar plukken wij allemaal samen de vruchten van. Dus we kunnen er ook samen voor betalen. En nogmaals, dus ook sterilisatie voor de man. Ik vind gewoon dat anticonceptie. Denken, condooms is handiger. Ja, condooms. Want dan zorg je ervoor dat de SOA's veel minder worden. Ja, klopt. Dat vind ik eigenlijk echt hier zit hier voor. Ja, maar weet je. Jet, even duidelijkheid. Jet is de docent, jij geeft seksuele voorlichting. Ja. Nee, dat op de juiste manier om. En je gebruikt hem niet met een half slappe of harde penis. Maar en je laat een tuutje over aan de bovenkant. Is het echt een heel veilig anticonceptiemiddel. Ja, buitenschrijven nooit zijn anticonceptie. Want ik vind ook het misverstand dat vrouwen, er zijn heel weinig opties zonder hormonen voor vrouwen. Ja. Dat je je alleen maar op die manier kan beschermen. Ik neem het met je eens. Ja. Condoom is echt heel veilig als je op de goede manier. Ja. En daarom is het ook heel belangrijk maar om die eigenlijk praktische oefening in de klas te doen. Ja, maar daar moet je in vrijheid de keuze kunnen maken die het beste bij je past. Kim, ik heb de indruk dat je graag het blijkt dat het niet zo is. Kim, ga je gang. Ja. Nou ja, het is zo dat natuurlijk ook een aantal meisjes de pil nemen en er dan ook achter komen dat hun libido daardoor sterk vermindert. Ja. Dus, en zelf denk ik, ja zeker de jongeren die nog allemaal alles aan het uitproberen zijn, condoom is wel het allerbelangrijkste. Want je zorgt en er komt geen baby. En tegelijkertijd zorg je ook nog dat je echt gewoon plezier kan hebben. En je hebt nog een fantastische manier waarop je het kan doen. Waar je het ook nog in je voorspel kan gebruiken. Ja, en ik zou zeggen, zelfs, kijk, als je geen vaste relatie hebt en je slikt de pil of je hebt een spiraaltje, dan zou mijn advies toch ook altijd zijn, gebruik ook een condoom. Ja. Joost, is voor dit plan wel meer uit? Nee, vorig jaar heeft mevrouw Ploemen een motie ingediend. Dat was, de huidige coalitie is tegen. En de PVV geloof ik nog. Deze zit er ook tegen? Progressieve partij in naam? Ja, ook tegen. Ja, ik vind het ook wel. Maar de staat wordt vandaag gedagvaard. Zo is het. Ja. Dus het zou eventueel nog kunnen dat daar iets uitkomt. Ja, dan krijg je dus dat rechters, als rechters zeggen van luister, wij vinden dus op basis van een van de verdrag wordt een beroep op gedaan. Ja, klopt. Nou ja, daarvan kan het. Steeds meer vrouwelijke rechters. Hij mag natuurlijk meespelen. Ja, dat kan dus. We gaan afwachten wat de rechter ervan vindt. En als de rechter die uitspraak doet, dan neem ik aan dat het kabinet overgaat tot vergoeding. Dat gaat ik aan. En ik ga anders gewoon weer een motie indienen. Want dat begrijp je moet ik ook niet bij de eerste keer nee meteen opgeven. Dus ik kan even voelen. Het is net alsof we nu over praten over hoe je met jongens om moet gaan. Met slaven. Ja, niet opgeven bij de eerste nee. Dankjewel. Ja, als we niets doen aan de zeespiegelstijging, dan verdwijnt